Slechts 1 Zeeuw zeker van een plaats in de nieuwe Tweede Kamer. Het is donderdag 18 maart. Dit is Zeeland Nu. Onzekerheid voor andere Zeeuwse kandidaten. Protest tegen sluiting van huisartsenpost. En Zeeuwen willen actie van nieuwe regering. Goedenavond. Er komen minder Zeeuwen in de Tweede Kamerbankjes te zitten. De 4 Kamerleden uit Zeeland die we hadden, die zijn we na deze verkiezingen van gisteren zo goed als zeker kwijt. En op dit moment is duidelijk dat slechts 1 Zeeuwse meteen het parlement ingaat. En dat is VVD'er Jacqueline van den Heel uit Goes. Zeeland reageerde vandaag op de uitslag. Donderdag is Marktdag in Middelburg. Dus geen beter moment om te peilen hoe de verkiezingsuitslag hier is gevallen. Ik ben er wel blij mee. Ik geloof wel dat Rutte wordt beloond. Dat vind ik wel aardig. Ik stem geen Rutte, maar ik vind hem wel oké. En ik heb ook gekozen voor een grote partij nu. Dus. D66 natuurlijk een aardige opkomst. En sommige partijen die met een hele grote mond, vond ik, die eigenlijk toch niet gescoord hebben. Ik heb hem nog niet gevolgd, dus ik kan er geen reactie op geven. De verkiezingsuitslag nog dommer als dom. Waarom? Waarom? Omdat jullie allemaal fake nieuws verspreiden. En dat is mijn enige commentaar wat ik heb. Nou, ik heb zelf op een christelijke partij gestemd. Omdat ik het christelijk geluid in Nederland gewoon heel belangrijk vind. En de partijen van nu zijn niet echt christelijk. Het is nu al zeker dat er veel minder Zeeuwen in de Kamer zullen komen dan in de vorige periode. Maar het is de vraag of mensen dat erg vinden. Nee hoor. Nee? Wel nee. Maar die kunnen toch het Zeeuwse geluid in Den Haag laten horen? Ja, ik kan ook mijn geluid laten horen. Ik schiet er niks mee op. Ja, Zeeland is toch best een uithoek. En daar kijken ze toch altijd naar. Dat vind ik best wel jammer eigenlijk. Dus het zou fijn zijn geweest als er wat meer waren? Ja, zeker. Zo waar ik altijd mij goed om. In de vorige periode waren er 4 Kamerleden uit Zeeland. Nu is alleen Jacqueline van den Heel uit Goes zeker van een zetel. Ja, dat is zeker. Ja, ik zou het mooi vinden als er nog iemand bij kwam. Het mooiste misschien Chris, mijn eigen partijgenoot. Maar Joba of Barbara zou natuurlijk ook altijd nog kunnen. Maar of Jobe van den Berg ook uit Goes het haalt, is nog onzeker. Als het er nu uitziet, zijn er 15 zetels voor het CDA. Ik sta op nummer 16, dus daar val ik buiten. En daarnaast kan het ook nog zijn dat mensen die lager op de lijst staan dan ik, maar zoveel voorkeurstemmen hebben dat ze over me heen springen. Barbara Oomen is 20ste op de lijst van de Partij van de Arbeid. Omdat die partij maar 9 zetels heeft gehaald, komt zij vrijwel zeker niet in de Kamer. Die kans is heel klein, dus ik hoop maar heel erg dat die anderen die er straks wel zullen zitten, die rol ook serieus nemen, opkomen voor Zeeland. Ja, bij mij in de studio politiek verslaggever Marcel de Kraan. En Marcel, ja, 1 zetel dus voor een Zeeuw, zoals het er nu naar uitziet. Ja, zoals het er nu naar uitziet wel. Kijk, alle 150 Kamerleden die zitten daar natuurlijk voor het landsbelang. En je mag toch hopen dat ze Zeeland nog steeds een heel belangrijk onderdeel van Nederland vinden. Maar het helpt natuurlijk wel als je aan al die overlegtafels in Den Haag, als je daar mensen hebt zitten die onze regio kennen. Die kunnen dan op een gegeven moment zeggen van ja, ho, ho, bij ons is dat toch wel een beetje anders. En ze kunnen natuurlijk aandacht vragen voor typisch Zeeuwse onderwerpen. Denk aan een tolvrije Westerschelde-tunnel. Denk aan het lange vervoer dat mensen soms moeten hebben van huis naar het ziekenhuis. Denk aan de ontwikkeling van de kanaalzone Gent-Terneuzen. Ja, dat zijn toch onderwerpen die echt hier leven en die mensen van hier in Den Haag onder de aandacht kunnen brengen. Maar goed, Jacqueline van den Heel is dus goed als zeker. Joba van den Berg een beetje op het randje. Wanneer weten we meer? Nou, de definitieve uitslag moet nog komen. Dus het kan best zijn dat het CDA dan toch op 16 zetels komt. En ja, dan zitten ze er gewoon in. Dan zijn maar de voorkeurstemmen die zijn officieel pas op 26 maart bekend. Dan kan het zijn dat zij gepasseerd wordt door een ander. Dat zei ze ook net. Barbara Oomen moet in ieder geval wel wachten tot die datum. Want voor haar, zij staat zo laag. Zij moet echt wachten tot die voorkeurstemmen officieel bekend zijn. Marcel de Kraan, dank je wel. De huisartsenpost in Oostburg in ziekenhuis Zorgzaam daar moet 's nachts open blijven. Dat zegt een aantal huisartsen uit West-Zeeuws-Vlaanderen. Veel huisartsen in de streek willen deze hap in Oostburg 's nachts sluiten, omdat er te weinig mensen zijn om in die uren de post draaiende te houden. Maar het kleine groepje huisartsen dat het er niet mee eens is bang dat de sluiting van de hap in Oostburg slecht uitpakt voor bewoners en toeristen. En er ook meer mensen zouden uitwijken naar België voor zorg.
Tolenstad is een geldautomaat rijker, maar omwonenden zijn niet blij. Het apparaat belemmert het uitzicht van huizen er tegenover. Nou, we hebben 2 weken geleden de sleutel gehad van ons nieuwe huisje hier aan Tolen. En verleden week dinsdag stond dan eens dat voor mijn neus. Als je vanuit hieruit kijkt, dan heb je echt de helft van het water mis je. Ook zou de geldautomaat slecht verlicht zijn en moeilijk te bereiken. Er is vooral geen stoep waar mensen op kunnen lopen. Laat staan met een rolstoel naar beneden. Dat gaat nog. Maar hoe komen die mensen weer terug naar boven? Volgens de gemeente zou deze plek de enige plaats zijn waar de automaat plofkraakvrij kan staan. 3, 2, 1. De laatste van in totaal 3 kustmijnen die in het Veersemeer zijn gevonden zijn vanmiddag tot ontploffing gebracht door de EOD. De mijnen zijn begin maart door duikers ontdekt. De hulzen van de mijnen worden nu aan het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp aangeboden. Het iconische café De Grens in Koewacht op de grens tussen Nederland en België is failliet. Het café bestaat al ruim 100 jaar en is het enige in Koewacht, maar overleefde de coronacrisis niet. Ronnie Aspers was pas 1,5 jaar uitbater van het café. Wij moeten €1500 huishuur betalen. En ja, wij zijn dan vorig jaar maar 3 maanden open geweest. En nu zijn we nog niet open. Dus ja, daar verdienen we niks. En we betalen alleen maar. Het café was populair bij wieler- en voetbalfans die er naar sportuitzendingen keken samen. Gisteren is bij een veilinghuis de verkoop van de inboedel begonnen. Niet alleen de leerlingen, maar ook het personeel is blij dat de middelbare scholen sinds een paar weken weer open zijn. Bij het Lodewijk College in Terneuzen heeft conciërge Sjoerd van Helmond de leerlingen op de hoogte gehouden van het reilen en zeilen in de lege school. En dat deed hij door het maken van vlogs. En nu heeft hij de rode loper voor de leerlingen uitgerold. Maar ik ben blij dat je er bent. Het liefst zou Sjoerd alle leerlingen een high five geven. Maar hij vindt het al geweldig om de leerlingen weer te zien. Er zijn heel veel leerlingen die komen weer een praatje maken. Die hebben je gemist en andersom natuurlijk. Dus nou ja, ik ben een blije conciërge. Een maand geleden zag het er in de school nog heel anders uit. Toen was Sjoerd in de lege school druk in de weer met stickers plakken en tafels uit elkaar zetten. Dit is 1,5 meter. En met een groene sticker geven we aan waar ze wel mogen zitten. En de tafeltjes zonder sticker, daar mogen ze niet zitten. Sjoerd weet maar al te goed hoe belangrijk het is om de afstandsregels na te leven. In december was er een corona-uitbraak op de school en werd hij ook ziek. Ik vond het ook ergens wel een beetje beangstigend. Ik denk zo, waar gaat dit naartoe? Dat is gelukkig allemaal wel weer op zijn pootjes terechtgekomen. Maar de nasleep van de corona is in ieder geval voor mij lastiger geweest dan de corona zelf. Daar kwam er met een lichte verkoudheid vanaf, maar de vermoeidheid speelt nog wel parten. Daarom werkt hij nu nog steeds niet fulltime. Maar dat is gelukkig ook niet nodig. Het feit dat er nu maar 1/3 van de leerlingen aanwezig is, geeft ons ook de ruimte om inderdaad te kunnen zeggen van nou jongens, ik zit er doorheen voor vandaag, redden jullie het met de rest? Dat lukt vooralsnog prima. Maar na de lunch is het altijd even aanpoten. Ze kunnen er een rommeltje van maken soms, dus wij hebben nu al meer werk. Maar we vinden het best fijn ook dat we nu onze normale dagelijkse karweitjes weer hebben. Want als je al zo lang zonder leerlingen zit, dan heb je eigenlijk alles al wel gehad, alles al in je handen gehad. Dus op een gegeven moment dan ben je bijna aan het verzinnen wat je moet gaan doen. En nu is het heel duidelijk, troepruimen. Toch zou Sjoerd het wel fijn vinden als de leerlingen hem daar een handje mee helpen. Hij is aan het begin van de lockdown begonnen met vloggen, om contact te houden met de leerlingen thuis. Kijk, hier achter mij, kunt u het nu bijna niet zien, dat hier aantikken, aan schermen. Nu wil hij zijn vlogs inzetten om de leerlingen over iets anders bij te praten. Zoals het belang van het opruimen van je eigen rommel. Ja, de verkiezingen zijn dus achter de rug. In Den Haag beginnen partijen aan de vorming van een nieuw kabinet. En in onze serie Geacht Kabinet deden 30 Zeeuwen de afgelopen maand een oproep aan dat nieuwe kabinet, zodat die de Zeeuwse belangen niet uit het oog verliest. Een maand lang spraken Zeeuwen zich in Geacht Kabinet uit over kwesties die een nieuw kabinet in zijn oren moet knopen. Naast een onvermijdelijke oproep voor een tolvrije Westerschelde-tunnel komen 4 thema's naar voren.
Maak Zeeland aantrekkelijker voor mensen van buiten. Schiet de Zeeuwse boeren te hulp. Help de jongeren in deze provincie. Ik woon nu bij mijn ouders, maar ja, want ik kan geen woning betalen. En daarnaast kan ik ook geen werk vinden in het vakgebied waar ik ben afgestudeerd. En dat is film en media. Maar er is gewoon geen werk in hier. Het imago van de provincie kan ook nog wel een boost gebruiken. We zijn meer dan een toeristische provincie, blijkt uit de videoboodschappen. Niet iedereen wil in het toerisme werken of receptionist worden. Er moeten ook banen zijn voor mensen die iets anders willen doen. Welgeacht kabinet, maak Zeeland interessant voor hoogopgeleide mensen. Ik zou zeggen voor Rut. En er moeten extra medische voorzieningen en zorgpersoneel komen. Zeeland is een provincie die sterk te maken heeft met vergrijzing en ontgroening. Dat betekent dat we extra handen in de zorg nodig hebben. Geacht kabinet, zorg voor meer medisch en zorgpersoneel in Zeeland. Het wordt nu echt tijd voor positieve promotie van onze provincie. Ja, aangeschoven is collega Esther Dijkstra. Esther, je hebt aan die serie meegewerkt. Geacht kabinet, maar wat voor gevoel heb jij nou aan al die reacties overgehouden? Echt een gevoel van betrokkenheid van die Zeeuwen. Ze willen vooruit, ze willen vernieuwen, ze willen verbeteren. En daarover ga je dan met elkaar in gesprek en met het kabinet. Ja, dus heel veel reacties zijn er ook gekomen, hè? Ja, heel veel. En er zijn ook heel veel Zeeuwen bereikt. Via de website, via social media en de radio. En met die Zeeuwen hebben wij dus ook discussie gevoerd. Ja, welke oproepen kregen nou de meeste bijval? Nou, op de website was er ook een stelling naast de opdracht. En dan konden ze dus reageren met ik ben het ermee eens of niet. En de opdracht voor meer mensen en meer geld in de zorg, die heeft het heel goed gedaan. Die konden rekenen op 94% van de stemmers die het ermee eens waren. En ook Nienke Rol uit Vlissingen, die wilde dat het bouwen aan de kust zou stoppen. En zij kon rekenen op steun van 95%. We hebben een kustvisiepact. Dat is prima. Maar door de mazen van de wet gaan projectontwikkelaars toch bebouwen. En dat is niet de bedoeling. Laat deze kust met rust. Iedereen kan van de natuur genieten. De natuur is van iedereen. Maar een paar chalets en hotels is voor de happy few. Dat wil niemand. We willen geen België. We willen niet grote torens en dat je niet meer kan genieten van het bos en de duinen en het unieke landschap. Geacht kabinet, laat de unieke kust van Zeeland met rust. Geen bebouwing. Ja, in ieder geval, deze kreeg dus de meeste bijval. 95% van de stemmers zei, ik ben het ermee eens. Nou staan alle oproepen, die staan nog steeds op onze eigen site, op onze Facebookpagina. Maar er gaat iets mee gebeuren, toch? Ja, die oproepen moeten in Den Haag terechtkomen. En de bedoeling is natuurlijk dat Den Haag ermee aan de slag gaat. Dus het nieuwe kabinet moet die opdrachten nog krijgen, al die filmpjes. Maar wanneer en hoe, dat weten we nog niet helemaal wanneer ze daar komen. Esther Dijkstra, dankjewel. Droge periodes en regen wisselen elkaar af vandaag in Zeeland. En met 7 graden gemiddeld was het toch eigenlijk best fris. En morgen en overmorgen, die zijn droog, wel met een frisse noordenwind. Zondag dan wordt het weer ronduit regenachtig. En meer nieuws uit Zeeland vindt u op onze site en op onze app. Nog een hele fijne donderdagavond.